Hey Kim, met mij. Hey, ik kom nu echt naar jou toe. Ik voel me echt niet meer veilig thuis. Ik hoor de hele tijd geluiden en ik heb de hele tijd het idee dat iemand me achtervolgt. En ik denk eigenlijk dat het gewoon ook echt zo is. Dus ik kom nu naar jou toe, oké? Oké, ik ben er voor 5 minuutjes. En ben je nou benieuwd hoe we dit allemaal in elkaar hebben gezet? Met onze stylie, bloed, messen steken, geluiden van het knietje dat gebroken werd. Dan moet je nu even blijven kijken.